Friesland is bekend om zijn prachtige landschap. Van het Margebied tot de Klaai, van de Wouden tot de Grijthoeken. Maar hoe binnen die verschillende landschappen ontstaan? En wat is de invloed van de meeskrop? Zicht op Friesland zie ik het naar de sporen in het landschap om het verhaal te vertellen van zijn ontstaan. Deze dik van dik 30 kilometer, de Oosterdiek, had heel wat teweeggebracht. Het had net alleen op de profeties Friesland en Noord-Holland een stuk dichterbij gebracht, maar het had ook het leven, het landschap, de natuur. Zeg maar het hele wezen van de Friese IJsselmeerkust, volslijn, maar dan ook volslijn op zijn kop zet. Het iertal werd omdraaid, is 1932. Zuiderzee wordt IJsselmeer. Zicht op Friesland doet de historie in en stuit het op grote contrasten. De IJsselmeer, jertiets een zoute zee, nu komt het water van 80% uit de rivier de IJssel. Het is aardig diep, op de meeste plekken 5 meter. Van de kust liggen eilandjes, jertiets zandplaten, maar nu begroeide waarden, zoals de Warkemewaard en de Makkeme Noordwaard, ontwikkelen tot lietse vogelparadiesjes. Meer dan 2000 jaar geleden wie wat nu IJsselmeer is, al nog land. Maar door het omheen komen van de zeespiegel ontstond een soort binnenzee, de Zuiderzee. Die zee beukt het in een kusttoon die voor Friese begrippen relatief heeg wie. Die verheging in het landschap is een stuwwal in de ijstijd al ontstaan. Gletsjers uit Scandinavië die toen Gasterland tarrekten, treun hiermee oerkracht het land omheen. En zo binnen de kliffen ontstaan, zoals bijgelijks het Reerklif. De recente historie had de IJsselmeerkust makkelijk wat het nou is. Door de ommelis van de Oosterdiek ontstond een natuurgebied van 5000 hectare met gjesland, rijdvelden, zompen en skulpenbanken. Zo waardevol dat het een lietse 20 jaar te bek onwiest is als natuurmonument en later ook nog het predicaat Nationaal Landschap kregen had. Albert Draaier is kenner van de IJsselmeerkust. We geven hem naar een plak dat de situatie nog het meer stinken docht. Onder de periode van 1932 doet de IJsselmeer nog Zuiderzee weer, krijgt onder oude marm. Dit is toch wel echt de IJsselmeer, hè? Toch wel. Hè? Is ik even tellen? En vrolijk, ik vind het allerbeste. Ja, het is 34. Nou wel. Maar 24 in Lieden weer, dat hartstikke zout. Ja, hoe zegt er hier toen uit? Van de komst van de Oosterdiek? Nou, die grotendeels een kopie van de Waddenzee. Hè? Gewoon maar zandbanken, slenken en al dat gebeurt met eb en vloed. En best bij je steen en ik dat is nou enorm begroeid. Maar dat weer destijds gewoon grotendeels zandplaat. In 1932 kwam die Oosterdieken. Dat maakt volgens mij van deze kust hier een gigantische revolutie was. Hoe wie dat in die beginjaren? Het verrodingsproces. In het begin weer zaten de viskers die weer helemaal, vooral Zuiderzeeharing en ansjovis, die is heel belangrijk. Maar op het moment dat de Oosterdiek gekomen is op een gegeven moment al dat de hele ecologisch systeem van dit gebied, ja, het weer finito. Kun je dat vernemen in die beginjaren? Nou, je kunt vooral roeken. Roeken? Ja, een enorme stank. De eerste per jaar een enorme stank en een machtig soort megen. Maar waar stank het er zo van? Nou, sowieso natuurlijk de vis gaat aan de kant van wat gewoon uit de vooruit zien. Al die zoutwatervis die in het zwierte water net meer. Ja, en alle zeewier. Nou, de zeewier, alle zoutminnende planten, alle zoutminnende visken, die gaan neer. Dus dat is een dikke stionkerij. Van de hele kust van de Zuiderzee lijkt speciale kustbescherming. Daar is nou net volle meer van oer. Hier is ongeveer 2 meter, maar als het bij de vlak bij de zeediek wie is wel 3 meter heen. Nou, ik heb op een gegeven moment wel alle foto's gezien bij Makkem in de omgeving. Ja. Daar is het zelfs de hege pijl 3 meter heeg. En aan deze kant 2 lagen bekistingen om maar goed geheel te beschermen. En het dient omdat er te volle aanslag wie van de kust? Voor de zeediek het nooit redden. Oké. Nee. En wat is er nou na de kust van de Oosterdiek gebeurd met die zandplaten hier al jaar? Die zandplaten zijn grotendeels begroeid, hè? Omdat er geen eb en vloed meer is. En sowieso, als er 1 keer begroeiing op komt, dan wordt het steeds heger.
En een gedeelte ervan, met schelpen, met een soort schelpen is vaak meeuwenkolonies op zondag. Dan krijg je gewoon een hele andere fauna en flora. Totale verhoring. Maar de mokkenbank is daar een voorbeeld van. De mokkenbank is een prachtig voorbeeld van, ja. Een oude zandplaat die nooit begroeid is. Ja. Het is maar 4 uur. Op een mokkenbank wordt er op de Frieske Vogelringgroep netten kleerzet. Het ringen van de vogels is een Europees onderzoeksproject om te zien hoe de vogelpopulatie haar ontwikkelt. Die willen graag ringen. En dan zien we wat er eventueel later weer omvangen. Dus dat is dan om zien hoe dat ze worden, de leeftijd bepalen en trekroutes en dat soort dingen. Dat kunnen wij dan hier weer uit omhalen. De hele ouders hebben ze nou vangen en dan hebben ze dan door hier of jou weer omvangen. De mokkenbank die het vlakbij Laaksem leidt is ontstaan na de afsluiting van de Zuiderzee. De zomerplaat van Doel is nu een uitgestrekt gebied worden met een soort rijd dat vogels graag komen. Ik vind het een prachtgebied, ja, prachtgebied. Waarom? Waarom? Omdat het vogelrijk is en mooi rustig. En een mooi vanggebied voor ons. Toen met de afsluiting, toen er later uit op komt en wie hem geboren. Maar voor de afsluiting wie het van die zonnebanken die gewoon in de Zuiderzee liggen. Die zit ik wel bruinvisken en dat speel was nog het water heeft. Ja, het is echt manneke. Het onverwachte. Ja, dat is Het onverwachte. Ik bedoel, we gaan nog twee handen, wie net hier bij mijn ring om. Maar ik bedoel, straks komt er ver gewoon mijn ringje om. En het eerste jaar is dat die wij hier de vorige keer ringen hadden. Bijvoorbeeld een wiekelin of 4 wierlin. Alweer trekken hier bij mijn boetlasserring. Ja. Dat is de spanning die erin zit. Ja. Dus een oud gediende. 5, 3, 9, 1, 2. En het is een rietzanger. Na 1. Het is een man. Het is zeer duidelijk. 22 juni 2006. Dus het is haast een jaar terug. En hij ziet er net bij. De ringgroep docht dit werk al 10 jaar. In de rest van Europa gebeurt dit op hetzelfde wijze. Het is het zogenaamde SIS-project. De resultaten van het breedseizoen worden meten. Dat SIS-project dat is net maar eventjes de netten delt zetten. Nee, die netten die staan hier en die staan nou al. Hoe lang doen we dit voor? Trek je dit? 10 Nee, jaar. ja, het zien hier ook. 10 jaar staan die netten tijdens dat SIS-project altijd op dezelfde plek. En ik hetzelfde aantal netten. En we ringen ik op zo'n 6 dagen 6 uren op een dag. Dus dat zijn allemaal vaste gegevens waar iedereen zich aan houden mag. Het Reekklif is bekend van de slag bij Wijs. Hier dreun Grutte Pier en zijn man het Hollandse leger waarom de Zuiderzee. Ik kom helemaal in de sfeer. Omdat Albert Draaier alweer ouder is als dat ik ben, waar het wel aan een sprintje te loeken naar het hoogste punt van de IJsselmeerkust. Oh, godverdorie. Dit is heger dan ik dacht hier. Dit is behoorlijk heger. Ja. Maar ja, als ik het vergeten, we gaan van 0 10 meter boven en op. Ja, dit 10 meter echt een verschil. Echt wel. Ja. Hey, wat voor meer mooie verhalen binnen te vertellen hoe het Reekklif? Nou, wat we krijgen die in, kon zien een jochentje heel net van. Nee. Maar dan gaan we 10 meter rug naar beneden. En dan noemen ze het een klif. Het Reekklif. Krijg je nou nog in Engeland haast, bij Dover en... Bijvoorbeeld. Ja. Ja. En het weer dus ik in een jochentje eeuw. Voordat ze hier de boel al even verbouwd waren. Ja. Een toeristische tapattractie. Ik heb gelezen dat er zelfs duizenden toeristen per jaar Ja. kwamen hierheen. Hoe zou je het, een Reekklif? Nou, het is namelijk zo. Reekklif is op zich is deze hele keilijnbelte Ja. is een oerbloodsel uit de voorlaatste ijstijd. Dan praat je over 200.000 tot 150.000 jaar geleden. Ja. Toen is het met behulp van
zandstwarmen is uiteindelijk dat rere zand uit de Baltische Staten, dus nou Uit de Baltische Staten? 4000 kilometer hierwaai. Ja? In die tijd is op een zandwoestijnen van de grote gletsjers vooruit. En die ben je uiteindelijk deldwallen. Ja? Hij is gecombineerd met oorzand, met lim, klei en steen. En dat met elkaar. En dat rare effect creëert. Hoe zou het wel zien willen dat dit reekleef even omkwam, zat het wie, hè? Dat lijkt me geweldig. Wat je, het is zo fantastisch werden. Want ze hebben toen 3 jaar werk om het zo te maken. Ja? En je de dag met de ijzeren dinosaurussen, dat had ik ze nemmen. Zo'n ze in een mumpentijd dat rare kleefeffect weer ombrengen kunnen. En het zou eigenlijk geologisch een beetje een monument meer worden. We hebben nu de dag hebben alleen nog het rare kleef van Lever Slaaf. Maar het echte rare kleef is in feite een geologisch monument. Net alleen vanuit de kliffen is het uitzicht mooi. Ook op het dik bij Piaam heb je een fantastisch uitzicht. Achter de dieken liggen ze neem de dieksfjetten, grote sletten dat een soort vogels in brieren. U zult ze benamen in omjouwing van Piaam en Gaast. Ook bij Piaam een bosk dat de einde kooi van Buisman in verskoelen leidt. Het gaat hier om een unieke einde kooi onder de kust, meer dan 400 jaar oud. De kooi wie vroeger van een zakenman, Buisman, en had als voorbeeld zinnen voor een hele soort oren-einde kooien in omjouwing. Het is nu een stukje geheime skiertnis in het landschap. De IJsselmeerkust is net alleen nog zegenen met een mooi landschap, maar hij heeft direct prachtige dorpen en stedjes, zoals Warkemmeer. Jettiets een plak met maar liefst 12 skipswerven. Maar van die 12 werven is er nog maar 1 oer. Skipswerf De Hoop. 313 jaar oud. Ze restaureren en bouwen hier nog altijd historische skippen. Dit is de baas van de werf? Ja hoor. Ja? Goeiedag. Goeie. Ben je nog met de waan op het heen? Op het ogenblik zijn we bezig met een nieuwe mast maken voor een schouw. En die moet uitgezet worden, dus een beetje aan het meten op het ogenblik. Ja. Wat voor skippen waren nou jij die in Warkum bouwt? Op die 12 werven? Daar werden voornamelijk kofschepen, smakken, galjoten en andere coasters zeg maar, gebouwd. Oh, ja. En waar waren die van inzet, die coasters? Die coasters was voor de handel met Frankrijk, Spanje, de Oostzee werd er veel op gevaren. En de schepen werden hier gebouwd. Handel was er niet zoveel, maar de schippers en de bemanning kwam hier wel heel veel vandaan. Handel was er vanuit Amsterdam natuurlijk veel, maar ook onderling landen die handelden. En de Friesen waren dan de vervoerders van het geheel. Wanneer is het al hier in verval, Rekken, die skipsbouw in Warkum? Dat is zo'n beetje eind 18e, begin 19e eeuw. Toen werd de scheepsbouw minder vanwege het feit dat het economisch minder ging. De Napoleontische tijd, zeg maar, die heeft het zeker niet goed gedaan. Er waren een hoop oorlogen, ga zo maar door. En zo heel af en toe zijn oorlogen ook best wel voordelig voor scheepsvaart. En vooral voor scheepsbouw natuurlijk. Want er gaan een hoop schepen die gaan kapot. Ja. Maar door elkaar gezien was het economisch gewoon slecht. En werd de scheepsbouw langzamerhand minder. Totdat er op een gegeven moment bijna niks meer overbleef. Had Napoleon zelf direct nog een rol in spelen? Op een gegeven moment heeft hij de zeevaart een tijdje verboden. Nou, verboden zeevaart is ook verboden scheepsbouw natuurlijk. Of tenminste, dat ging nooit meer gebeuren. Nee, dus op dat moment waren hier geen schepen meer gebouwd. Jongen. En toen werden er steeds minder schepen en op een gegeven moment helemaal geen schepen gebouwd. Wat is dit trouwens een prachtig mooi stukje cultuurhistorie, hè? Deze werf. Dit is de enige overgebleven kofschepenloods, zoals men dat zegt. Hier werden kofschepen gebouwd. En als je de achterkant eruit denkt, dan kan een casco van een kofschip precies in deze loods. 28 meter. Helemaal op maat? Ja, helemaal op maat gemaakt. Je wil je niet proberen voor te stellen hoe het is om hier te moeten werken als zo'n casco er staat. En je moet daar nog planken krom branden en er werken ontzettend veel mensen werken eraan. En het is allemaal vol. We werken er op het ogenblik hier met z'n tweeën of met z'n drieën. En dan vinden we zo af en toe al dat we weinig ruimte hebben. Maar dat was vroeger, de mensen waren misschien wat kleiner, maar het was wel krap allemaal. Bij de botter van Erik Mulder geven we de IJsselmeer op, richting Hilpen. Maar eerst moeten de zeilen nog omheen.
Voor de kust van Starum zal de speciale doekploeg Archeos van doekvereniging Miramar aan het werk. Archeos is speciaal oprichter van de zeearcheologie en onderzoekt al een paar hier het klooster van Sint Odulfus. De Zuiderzee, oftewel de IJsselmaar, had een grillige ontstaansgeschiedenis. De kustlinie is lang net hetzelfde als dat het eer west had. Zo wie erom het jaar 800 hinnen bij Glieksen klooster boeten Starum, die de monnik Odulfus stichten had. Nou is het alleen nog maar wetter, maar je hebt iets wie dit Sint Odulfus klooster een van de oudste kloosters van Nederland. Dus toen Odulfus hier kwam met het christendom, toen lag dit gebied buitendijks nog 5 meter hoger. Daar werd een abdij opgezet, of zeggen, men begon daar met een kloostergemeenschap die toch een kleine 300-400 jaar gelegen heeft. Totdat de zee zoveel invloed kreeg dat ze dus de hele zaak afgebroken hebben en verhuisd zijn. 20 jaar verlien is de ziektocht naar Sint Odulfus begonnen. In de archieven ben een paar verwijzingswaarom in een speciale oorkonde van moesen, monniken van het klooster. Er is er nog een kloosterzegel. In 1999 binnen de doekers van start gingen. Net een eenvoudige klus, omdat het zicht in de IJsselmaar maar een hele meter is. Ik heb er een klein voorbeeldje van. Dat het gebied, zo is er ongeveer in de pakweg 1200 uitgezien heeft. Dat je dus hier de Vlie, de stroom, dit gebied lag dus buiten ten westen van Stavoren met het Odulfusklooster hier en Staveren hier. Het gebied waar wij naar in gezocht hebben was vrij groot. Men heeft uit archieven, hebben we dus op een gegeven moment kunnen napluizen dat hier ten noorden ongeveer een kwartier gaans de Repel en het kerkhof moeten geweest zijn. Nou, daar zijn we in eerste instantie naar op zoek geweest en tot onze grote verbazing vonden we daar al vrij snel een stuk van een sarcofaag. De mensen die hebben dus op een gegeven ogenblik de kerk afgebroken en elke hele steen meegenomen natuurlijk. Wat wij dus terug konden vinden, hadden wij een stille hoop, kleine stukjes, kloostermop, et cetera. Maar daar hebben we amper wat van teruggevonden. Het houdt dus in dat dat hele gebied door de eeuwen heen weggeslagen is. Op het ogenblik als we nu duiken hier in dit gebied, dan hebben we dus inderdaad zanderige bodem. De oude slenken die we terugvinden, die zijn meestal opgevuld met specie, het zachte modder eigenlijk. En we vinden hier en daar inderdaad ook nog oude boomstom. Dus dat er echt op wijst dat er vroeger droog land is geweest. Deze doekdij brengt geen succes, maar de ploeg zet stug terug. Waar binnen wij hier nou? We varen hier net voorbij Hinderlopen. Dat is de toer van Hinderlopen. Dat is de toer van Hinderlopen, daar is de marine Hinderlopen daar. Hoe moet het er hier nou vroeger uitzien, hè? De IJsselmaar? Nou, toen was het ten eerste was het zout, dus het rook anders dan nu. Ja? En nou, die hele grote marinehavens die waren er ook niet. Je zag eigenlijk alleen maar van dit soort schepen en wat kleinere scheepjes. En natuurlijk wat grotere coasters die voorbij kwamen. Ja. En ja, de dijken zullen wel ietsje lager geweest zijn natuurlijk, want dat was vroeger ook wat minder updated. Hoeveel viskerskippen heeft in die tijd? Hier op IJsselmaar, op de Zuiderzee? Men schat op de Zuiderzee met de Waddenzee erbij zo rond de 2000 in de hoogtijdagen. 2000? Ja. Dus dan zeg je hier aan de horizon van de IJsselmaar, oeral. Het was ook skipjes nou, ja, maar het was ook een stuk groter. Hè? Het eiland Wieringen had je nog en de Wieringenmeerpolder was er nog niet. De Noordoostpolder was er nog niet. Flevoland was er nog niet. Dus het was wel veel meer zee zeg maar, dan dat het nu is. En waar visten ze doen op? En wij visten op van alles wat er langs kwam. Maar er waren tijden dat de haring langs kwam. De Zuiderzee was een broedkamer voor haring. Dus dan werd er volop op haring gevist. Ansjovis werd er gevist. En na de afsluiting werd het meer paling en een snoekbaars, wat overigens een uitheemse vissoort is, maar die hebben ze uitgezet.
rode baas tegenwoordig ook. Alleen het begint tegenwoordig vooral wat minder te worden met de vis. Ja, Dat is wel want vroeger dus 2000 viskers. Ja. En hoeveel ben er nog een hoer op IJsselmaar? Ik durf het niet precies te zeggen, maar heel weinig. Ik weet dat in Borkum is er geen één meer. In Hinderloop is er nog één. In Staven zijn er nog 2 geloof ik. In Laaksem is er nog 1. Ja. En dan houdt het hier aan de kust op. Alleen Makkum dat heeft dan wel meerdere visserschepen. Maar dat is ook voornamelijk naar de Waddenzee toe. Het is nou wel heel stil geworden, hè? Ja. Die stadjes aan de kust. Ben het museumstadjes worden, Jerk? Ja, voor een deel. En nou ja, de handel heeft zich verplaatst natuurlijk. De zeilerij is er nog altijd. Maar dat is sport en toerisme, dat is nu belangrijk. En zo heel af en toe mogen wij met die oude schepen nog een keer vissen. Maar dat is gewoon echt over. Dat gebeurt gewoon niet meer. Dat is over. Ik ben haast weer in de haven van Warkum. Over de weekend de ene laatste aflevering van Zicht op Friesland. De reis je dan door de prachtige bouw. Gaat het zo goed, Harold? Ja, gaat best. Ja.